Klaas, eerst even naar deze week. Hectische week. Transferwindow sluit af. 5 nieuwe spelers. Hoe kijk jij daarnaar? Blij dat we 5 spelers aan onze selectie hebben weten toe te voegen. De kwaliteit en de toegevoegde waarde mogen de jongens gaan bewijzen in de komende maanden. Dat kun je na 1 en 2 trainingen natuurlijk nog niet zeggen. Maar in ieder geval geeft het ons als trainerstaf weer de mogelijkheid om, en dat is ook broodnodig gezien de huidige stand van zaken, om keuzes te maken. En dat is zeer prettig en dat is fijn. En nogmaals, de toegevoegde waarde van de betreffende spelers gaan we ondervinden in de komende periode. Ja, ze zijn natuurlijk, je zegt het al, van harte welkom. Hè. Afgelopen wedstrijd tegen Eindhoven, ja, als we even Mitchell meetellen, na 10 minuten al eruit. Ja, 12 spelers er niet bij. Dat verwerkt Ajax nog niet eens, zou ik zo haast zeggen. Het is nu weliswaar pas woensdagmiddag. Hè. Er komen al wat spelers terug. Heb je al wat meer zicht op de groep? Zicht in die zin dat Oran Zepar en Thomas van Bommel uit quarantaine zijn en vandaag weer voor het eerst hebben meegetraind. Ogenschijnlijk is dat goed gegaan en hebben ze weinig tot geen klachten gehad tijdens hun quarantaine. En ook nu op het veld kon ik daar weinig of niks van terugzien. Dus dat is prettig. De andere jongens die in quarantaine zitten, die blijven daar nog in. Die zijn er vrijdag nog niet uit of in ieder geval niet beschikbaar voor de wedstrijd. En de blessuregevallen die komen ook nog niet terug. Nee, ja, het was vorige week puzzelen, maar ik denk dat het vrijdag weer puzzelen wordt. Hè. Ik noem even de achterhoede. Mitchell Keulen niet erbij, Matteo Waam niet erbij. Clenessers ook afwezig, Alain Delfiere naar Schotland. Dus, zeg het maar. Klopt, ja, nou, je hebt zojuist de training gezien en daarom hebben we ook groot gespeeld in een 11 tegen 11. Dat is ook prettig dat je dat kunt met de jongens erbij. En daarin hebben we dus diverse achterhoeders geprobeerd, omdat de nieuwe jongens verdedigers zijn. En ja, hebben we gekeken wie waar het best tot zijn recht komt in onze ogen. Nou goed, dat gaan we morgen nog een keer doen, korte blokjes, om uiteindelijk plan de campagne te maken voor aanstaande vrijdag tegen VVV. Ja, je noemt het al, vrijdag VVV. Dit is een derby, hè. Dat wordt misschien net iets minder zwaar gewogen als tegen Roda. Maar toch, hè, je kent de derbysfeer. Publiek is er weer in de Geuzelt. Ja, ik denk dat jouw hart een sprongetje maakt met het publiek daarbij. Ja, in de wedstrijden dat we hier met het publiek in de Geuzelt hebben kunnen en mogen spelen, hebben we dat als fantastisch ervaren, de groep en de staf. En hebben een geweldige steun gekregen. En hopelijk is dat aanstaande vrijdag weer het geval. En geeft dat onze ploeg net het zetje in de rug wat ze broodhard nodig hebben om uiteindelijk resultaten te kunnen gaan boeken. Want daar snakken de jongens naar. En daar hebben ze ook recht op in die zin dat ze er elke dag alles aan doen om dat resultaat te gaan halen. En hopelijk kan het met de steun van het publiek in de Geuzelt kan het aanstaande vrijdag gaan gebeuren. Ja, dat moet lukken. Succes. Daar gaan we voor. Dankjewel.